Dat huis is op zichzelf, zeiden de mensen van het dorp. Ze zeiden zoveel en wisten zo weinig. De woning, een scheef gezakt geval van hout en steen, lag verscholen in een bos aan het eind van een kronkelpad dat wemelde van de losgewoelde keien. Meestal scheen de zon, maar het loof rond ons huis was zo dicht dat er een dromerige sluier hing van zwak groen licht. Een beek diende als drinkpak voor de paarden, aan een boom hingen halsters en een tuig, een handkar was door zijn as gezakt en overwoekerd geraakt door wilde wingert. Alles stond wankel op de benen, leek het wel, de dieren en de dingen. Maar wij zagen verhalen. Als ik nu mijn ogen sluit, zie ik ons weer, met mantels van handdoeken om, zwaaiend met zwaarden van takken. Jochies nog. We duelleerden, meer dans dan strijd, en doorboorde struiken die indringers verbeelden. De handkar werd ons roverschip. Titus duurde door een opgerold bokkenblaadje. Ik wierp rotte appels naar de paarden, op mijn hoofd een roestig steelpannetje. De appels ontploften en de paarden zonken. Dit was ons land, ons rijk. En ja, ook dat van vader, al vond Titus van niet. We hadden er zelfs een geheime naam voor, die ik sindsdien nooit meer in de mond heb genomen. Hier leefden we, op een plek die we tot op de laatste graspriet kenden, in de vrijheid van verbanning, afgeschermd van een wereld die schande sprak van Titus en mij, omdat de een de echo was van de ander, even oud, met dezelfde blik en, zo luidde de mythe, een gedeelde zwarte ziel. Duivelskinderen.